Ja, mijn naam is Paul Oonstra en ik ben projectleider van Regio Marketing Noordoost-Friesland, oftewel de douanecampagne. Nou, de douanecampagne is vorig jaar februari 2011 gestart en de eerste jaar is met name gericht op de recreatie- en toerisme sector. Om die sector Noord-Friesland te promoten, dat er bezoekers hier heen gaan, maar ook de mensen uit de regio zelf genieten kunnen, bewust binnen van wat hier al te beleven is en daar ook van profiteren. Nou, de douanecampagne dat is iets van een lange adem. Het is net zo dat je van hier op oren daar direct resultaten van merken. Dat zie je bijvoorbeeld bij de campagne van Grains. Er gaat niets boven Groningen. Dat had ik jaren dworen voordat dat echt succesvol geworden is. Nou, dat verwacht ik hier ook in Noord-Friesland, de douanecampagne, dat rent nou een jaar. Wat je nou verneemt is dat mensen dat wordt wel steeds vaker gebruiken, bijvoorbeeld in tweets, bij hashtag douane. Maar ik heb horen momenten bij evenementen staan grote pompenbladen. Dus op die manier zie je dat steeds vaker waarom komen. En nou, na een jaar bij de recreatie- en toerisme sector zie ik dat andere bedrijven bij ons aankloppen van hey, daar wil ik wat mee doen, wie wil ik graag een jekje. Dus vandaar dat we dit hier ook breder gaan. Er zijn 13 ambassadeurs van douane, maar dat is aan hen hoe ze dat invullen willen. Bijvoorbeeld als je een transportbedrijf had, zoals Landtransport uit Harkema, die had hele grote stickers achter op de auto. Daar rieden ze door de hele Benelux. Als je een bedrijf had als de Pleets in Burgum, die komt met een arrangement. Die je eten kennen en bieden bed en breakfast hoe een nachtje. En de oor die zullen het op zijn briefpapier zetten. En ze hebben er verschillende mogelijkheden waarop een bedrijf zich daarmee profileren kan. We beginnen in kwarten met al deze ambassadeurs om tafel om te zien van hoe kunnen we nou dat gezamenlijk aanpakken, waar gaat nou wat van en hoe kunnen we elkaar daarin stimuleren. Nou, in eerste instantie om douane groter te maken is grutsk wezen op deze regio. En dat mag ik best wel uitstralen. Dus er zijn verschillende mogelijkheden. Je plakt of een sticker op achter op de auto of je twitter je met de hashtag douane. Ja, er zijn verschillende mogelijkheden om dat te uiten. Maar ja, wees zelf een ambassadeur voor deze regio, zoek ik zeggen. Nou, we merken dat een soort ondernemers vragen bij ons om mee te doen met de campagne. Ze had de ONOF, dat is de overkoepelende vereniging van ondernemersverenigingen in heel Noord-Friesland. Die hebben bij ons aankloppen. Ze zei, wie wil graag een klankbordgroep oprichten. Dat je voorzien kan met tips en met ideeën. Hoe deze campagne verder te ontwikkelen en welke richting we opmaken. Dus dat is hun eigen initiatief geweest. Ben zo spontaan bij ons kwamen en dat zulke initiatieven omarmen we vanzelfs. Want dat is alleen maar goed dat we met elkaar deze campagne sterker maken. Nou, als bedrijf zijn hoe je net per se aansluiten wijst bij de ONOF om mee te doen met deze douanecampagne. Ik zou zeggen, stuur een mailtje naar info@douane.nl of look in van de gemeente onder jas en vragen van hoe kan ik meedoen en deze ideeën heb ik, nou, we staan graag voor jullie hier.